Ja guys, ik is Ja, moe. hierzo. Ja, Hij heeft mijn naam erin geschreven. die kan ze niet Hij omhoog heeft doen. zelfs mijn naam erin Kan ze niet geschreven. omhoog doen. Kan ze niet omhoog doen, alsjeblieft. Dat doe niet. Ik stel er lang niet. Ik wou niet met jou, Nico. Nou, ik was mijn van. Ik heb de iPhone 17. Dan gaan we met mijn moes zien. En we zullen komen. Ja, kan ze. Ik heb gelaten bij me voor jou. Ik heb blijven zitten samen bij elke keer. Ja, ik ben net als elke keer spoor nog ook. Bijna wanneer ik eens even zijn. Oh, hij ligt er leren. Ah! Ha, ik wil like zijn. Ik wil iets eten. Ik wil water door de ene. Ja, je mag niet. Maar ik eet je. En dan wil mij heen. Maar ik wil niet veel heen. Maar ik eet je. Maar jij is verkeerd. Maar niemand wil je heen. Ik ga het hier. Ah, dat ligt zij. Dan mag je heen. Als je mij Als ik hem nou vraag dan. Zeg hij niet. Ik wil je heen. Jij ook, want sorry is Ik ga open. maar een keer de rechter goed. Dit zijn liegmas. Ik zal hem eens reden, waarom vraag. Ik zal hem eens reden, waarom vraag. Want ik weet maar zij lieg. Dan ga ik hem zeggen ook. En die waarheid praat. En die liegt daar niet. Als hij veel lief is. Want ik kan niet zo met zijn kalkje zeggen. Ik. Ja, guys. Ja. Jullie kunnen mooi een vies van maken. Mijn bloeddruk stijgt. Mijn bloeddruk stijgt. Yo guys. Ik wil iets lekkers met jullie gaan praten. Want die vrouw, ze hebben altijd in mijn video's geweest. Niet zo nou in de hey. Something up my heart with the hey. Alleen mijn hart in de hey. Waar is ik weer? Waar is ik Zijn weer? nou niet mee Esbel geweest? Waar is ik weer geweest? Zijn nou niet mee Esbel geweest? Hoe kan jij het zien? Hoe is kijken of er iets? Die kent wat? Zie jij? Waar ben ik nou geweest? Waar is ik weer? Wie kan nou op? And I need you now and here. Well, up my heart with a hair. Die kan... Lekker aan je horen. Dat klein foutje. Nu nog in mijn video's kan zetten. And I need you now and here. Well, up my heart. Alala. Horka lelo, horka. Taki van dat nano.